In het hutfietsplak van Friesland, Surhuisterveen, waard voor de 21ste keer de jaarlijkse centrumcross verrieden. Gruttenam liep als Boy van Poppel en Lars Boom stieren onder start. De omstandigheden passen bij een echte cross. Kjeld en wie het waar. Een verslag van uw sportredactie. Als de malje van start ging binnen, dan hebben de vrolijke harde race er al op zitten. De winnares is Anne van der Breggen. Anne van der Breggen had nog wel een advies voor de malje. Heel warm aankleden, ja. Gewoon even goed insmeren en een kraagje is niet overbodig, toch? De Belgische topper Corné van Kessel, hij pakt al gauw de leiding in Surhuisterveen. Hij wil terug deze groep achtervolgen. Het publiek had hem dus warm aankleed, maar toch een soort meisje in Surhuisterveen die zorgen dat dit de achtervolgers binnen van Corné van Kessel. Hij leidt dus op kop en bouwt een vastsprong op van zo'n 30 seconden. Hij werd even volgen door deze Fries, dat is Gosse van der Meer van Surhuisem. Voor hem dus een thuiswedstrijd. Maar deze Corné van Kessel is oppermachtig. De achtervolging van Twan van der Brand en van Philip Walsleben. Maar daar is de laatste ronde al voor de Belg en Philip Walsleben weet dat deze man Corné van Kessel net meer te achterhalen is. Hij wint in Surhuisterveen. Tweede wordt Philips Walsleben. En de man uit Surhuisem, Gosse van der Meer, hij werd 12e. Ja, ik ben zeker wel tevreden. Ik zie de foto ook goed bij. En ja, een beetje meisje komen en ja, ik denk dat ik wel heel goed erin ga. Dan maken ze de meesten hier enthousiast, hè? Want er giet toch een gejuich op hier in die stritten van de Surhuisterveen als het ook voorbij komt. Ja, wat doet dat mij die? Ja, dat jaar natuurlijk altijd wat extra vleugels naast bijvoorbeeld. Ik neem maar iets in Tsjechië of ergens Oostenrijk. Ja, daar kennen volle minder meeste dingen. Hier met name overal scandeerd, dus ja, dan is altijd een stukje